dat gebeurd is in Almere. Wij willen met dit statement laten zien dat wij ook allemaal tegen geweld zijn, dat we van onze sport houden en dat we met elkaar positief signaal willen laten geven aan misschien wel heel Nederland. Door die foto's die we nu maken allemaal op Twitter te zetten. Ik vraag jullie ook allemaal om die foto's te retweeten. Vraag aan je zoon of dochter wat dat is. En op Twitter heet het Muur tegen Geweld. We hebben allemaal foto's gemaakt. We gaan zo ook nog door met foto's maken van muren voor het doel tegen het geweld. Ik ben heel blij dat hier vandaag zoveel mensen zijn. En ook mensen, volgende mensen wil ik aan u voorstellen. En dan gaan we even kort een aantal even over dit bij het onderwerp stilstaan. Hier rechts staat Henny Muur, de voorzitter van Meerburg. Philip van der Ven, de voorzitter van SCZ. Liesbeth Bloemen, de burgemeester van Zoeterwoude. Frank de Wit, vader van Gijs uit de D1. En je doet ook nog iets bij de gemeente Leiden als wethouder van sport. Maar je bent hier vooral als vader. Ik ben Michiel Kuipers, ik zit in het bestuur van Meerburg. En links van mij staat Gert Lammering. Hij is vader van Joppe uit F1, die hebben we allemaal kunnen zien toen hij in de Champions League in Amsterdam Arena mocht optreden, als ballenjong. Ik geef het woord even aan Gert. Gert, jij vindt het ook een belangrijk initiatief en je hebt zelfs een blog geschreven die we op onze website hebben gezet. In die blog spreek je Rinus Michels tegen, las ik in de Volkskrant. Heb je dat gezien toevallig? Van mijn collega's die ik sprak de Rinus Michels van mij niet tegen. Ik zei dat Rinus Michels nooit gezegd heeft dat het wel is. Hij wil een soort vergelijking maken, maar de man is daar veel te beschaafd om dit soort dingen te zeggen. In zijn eigen leven van mij. Toen Rinus Michels deze uitspraak zou hebben gedaan, was ik nog niet geboren, geloof ik. Dat is heel lang geleden, dus nog ouder dan niet. Hij heeft het altijd ontkend. Voetbal is geen oorlog en laten we dat ook niet van maken. Dat was een beetje zijn. Jij wilde deze mensen die hier verzameld zijn even kort wat vragen, niet te lang, want het is hartstikke koud. Leuk dat je het wilt doen. Spreek goed in de microfoon en dan horen we het allemaal goed. Wij gaan het proberen. Het leek me aardig om een aantal mensen die ook gelijk maken, waar we met dit politiek bezig zijn, even te vragen wat ze nou willen gaan doen. Heel simpel. Als ik mag beginnen met... Bij de microfoon, ja. Als ik beginnen mag met u... Mevrouw Bloemen, burgemeester van Zoeterwoude. Ja, heel simpel. Wat gaan we doen? Hoe gaan we dit voorkomen? Hoe erg is het? Nou, de gemeente gaat helemaal niks doen. Het zijn de mensen die het moeten doen. En ik heb een hele eenvoudige filosofie. Wat je uitstraalt, krijg je terug. Dus jongelui, als je niet gepest wil worden, dan pest je zelf ook niet. Als je niet wil worden uitgescholden, ga je andere mensen ook niet uitschelden. Als je het niet dat mensen gaan vechten, ga je zelf ook niet vechten. En als er dan iemand is die jou gaat uitschelden, dan hou je je mond en dan ga je weg. En dan denk je, ik ben verstandig, want ik ga niet vechten. Ik heb respect voor al die andere mensen. En als al die andere mensen dat voelen, hebben ze ook respect voor jou. En dan wordt het dus niet getrapt op mensen die daar gewoon gezellig hobby zitten te doen. Dat is de boodschap die ik jullie allemaal wil meegeven. Wat je wilt krijgen, geef jezelf eerst aan die ander. En dat is respect. Ik ben vlakbij. Wat de burgemeester zegt, heb ik veel mensen die horen zeggen, het begint bij jezelf. Het ligt, het moet van de clubs komen, van de spelers komen, van de betrokkenen komen. Niet van de politie. Wil jij niet? Politiek moet wel steunen, verstaat u mij? Als ik het zo van dichtbij doe. Natuurlijk moet de politiek steunen. Maar het begint ook met iets anders. En ik deel wat de burgemeester van Zoeterwoude zegt. Maar ik las vanochtend ook een bijdrage. Dat iedere beslissing van de scheidsrechter, ook al klopt die niet, iedere beslissing van de scheidsrechter is gewoon goed. Dus iedere beslissing van de scheidsrechter moet worden gesteund door trainers, moet worden gesteund door spelers. En vervolgens zijn het wij als ouder, ik ben gewoon een vader van Rijs, zijn het wij ouders die de verantwoordelijkheid hebben om die trainers te stutten en die spelers te stutten. En als ik dan zie dat vervolgens de vijfde partner, namelijk de vereniging zelf,
die dan weer die trainers moet ondersteunen en moet helpen met, dus dat we met elkaar daar één lijn in trekken. En als ik zie wat er hier gebeurt, in zo'n vereniging, nou ja, in jouw mooie dorp, Liesbeth, en ik zie dat er heel veel energie en heel veel gebeurt rondom zo'n actie, omdat iedereen daar deze week mee bezig is, ja, dan is dat de manier. Dus gebruik nu zo'n dag niet alleen als incident, maar ga daar nu over nadenken met elkaar, wat het nou betekent, hoe je ook iedereen kan aanleren. Niet alleen hoe ze goed moeten voetballen, maar ook hoe je ermee om moet gaan dat een scheidsrechter een keuze kan maken waar je het niet mee eens kan zijn. Dat betekent twee dingen. Je kan zeggen ik ben het niet meer eens, maar ik respecteer de keuze van jouw scheidsrechter en dat moeten we met z'n allen doen. Maar in de goede sfeer. En dat is zo dat we dat gezamenlijk hebben opgebouwd de afgelopen jaren. En dat is eigenlijk ook in het teken wat er hier vandaag gebeurt, dat we spontaan werden gebeld en onmiddellijk zeiden dit gaan we samen doen. En dat is ook de geest en de stijl waarin wij graag naar onze leden willen functioneren. En dat is ook nog een keer een oproep naar alle ouderen die hier ook allemaal zijn, alle ouders, dat zij thuis heel duidelijk aan dit fenomeen meer aandacht geven en het met hun kinderen bespreken. En dat is, daar begint het. En dat wens ik hun allen toe. En dat zal ik ook elke keer omroepen. Dat we daarmee moeten doorgaan. Dat het echt vanuit het gezin naar de velden komt. Voorzitter, muur tegen geweld. Waarom vandaag? Nou, muur tegen geweld, dat lijkt me duidelijk. Waarom? We zijn allemaal getuigen geweest. Meestal indirect van wat er vorige week zondag gebeurd is. En dat was schokkend. Het is ook verheugend om te zien dat jullie allemaal gekomen zijn. Als ik in de raad kijk, allemaal meer burgers, SZ'ers, fantastisch. En dat geeft ook aan wat dat doet met ons allemaal. Initiatief hier genomen door Michiel en door Frank is geweldig geweest. En ik denk dat het vandaag ook aangeeft hoe het speelt bij de mensen. En hoe ernstig wij dit allemaal nemen. De kop als clubvoorzitter, nog wat op je af in deze tijd. Dit is een excess, maar er is veel meer. Heb je van de week wel eens gedacht van, ik stop ermee? Nee, geen moment. Ik had wel te doen met de voorzitter van die voorvereniging. Die heeft het ook gezegd, het allemaal op hem afkwam en hoeveel het was. En laten we zeggen dat ze het dan echt alweer voorstaan, het bestuur. Maar het is geen reden om te stoppen, sterker nog. Het is een reden om juist door te gaan. Volgende week algemene ledenvergadering. En dan is het ook aan de orde trouwens. En dit is juist de tijd om door te gaan, omdat we met elkaar stappen daarin kunnen maken en dit soort dingen kunnen aanpakken. Dankjewel.